Dit is een stuk terrein van 4,5 hectare. Dit gebruiken we nou deels. En dan is de bedoeling dat we in dit gedeelte de helft van het terrein invullen gaan met 38 woningen. En die worden verspreid over het gedeelte, die verspringen wat. En die zullen dan het natuurgebied aan. Eigenaar Romke de Jong is al haast 10 jaar dwaande met de plan. Het bestemmingsplan wordt in januari zo aanpast. Hierna kan er begonnen worden met de uitbreiding. Drieste plan in deze economisch minder tijden. Dit is natuurlijk wel een financiële gok, maar dat valt ik wel wat mooi. Deze groen bij wie op steen, die is betalen, dus ik bedoel, ik hoef morgen niet direct naar de bank te rennen. En we gaan natuurlijk een deel, dat moeten we voorfinancieren en dat zouden we met de bank regelen. En ik heb begrepen dat ze wel willen. De Jong maakt maar zijn uitbreiding op de rijke Nederlanders, die het meer dan €100.000 op de bank hebben en investeren wel in huizen. Daar hebben we al Keepers meldt voor een villa. Positieve ontwikkelings, maar het zit de recreatieondernemer nog heeg dat de procedures zo lang worden gaan. Bureaucratie neem ik het altijd, gewoon idioterij. En daar ben ik dingen bij, we zetten elkaar gewoon op slot in het land. En dat is natuurlijk wel heel erg jammer, want ja, we zien nou hoe fragiel alles is op het moment dat het even wat minder gaat. Nevens de gemeente Zuidwest-Friesland laat het probleem net bij haar. Zij wies nou onder andere de Natura 2000-wetten die het van vertraging zorgen. Dat strijden recreatieondernemers al jaren dat dat te ingewikkeld is. En gemeenten ben het er net mee eens, maar dat mag gewoon. En leidt de vertraging op samen. Het is echt alleenig bij die Natura-wetten. Dat kan het toch net alleenig wezen? Nou, natuurlijk al met al. Hè. Het ben altijd een samenstel van redenen. Natuurlijk hebben wij even het eerste jaar de zaken op een ritje gezet. Maar toen moest natuurlijk de echte bestemmingsplanprocedure en de bouwaanvraag. En ja, dat doet het altijd te lang. Als alles nou via de nevens plan gaat, kan de scheppen na december van 2013 de groen in.